Ik zeg actie, oplossen die handel. We staan hier op de Max Verstappen-allee. Nou jongen, wij staan hier sinds kort op de Max Verstappen-allee. Zeg maar een oudjaarsploeg het daar tussen oud en nieuw 2 borden ophangen. En dat is niet voor niks. Met een behoorlijke snelheid rijdt men Harlingen in of uit. En je zal hier maar over moeten steken, wat een heleboel kinderen natuurlijk doen. En daar sta ik voor een beetje op de barricade, zeg maar. Mijn dochter is nu net bevallen van een tweeling. En die gaat op een gegeven moment weg, zal oversteken. Ja, en die ziet een vrachtauto, ziet haar niet. Zij moet met die tweeling vervolgens weer terug van het zebrapad op de stoep. Ja, hij staat daar met bibberend en klapperende tanden het verhaal te doen bij mij thuis. Nou ook wat, hè, zo. Nou, ik zei, nou is het klaar. Er hoeft niet de verkeerskundige te wezen om even hier langs deze weg te kijken en te zeggen, joh, maak de versmalling breder. Maak er een hobbeltje, verkeersdrempeltje. En dan niet een verkeersdrempeltje waar je het met 80 overheen kast, maar waar je even voor af moet remmen. Maak een middenberm. Je kunt de flitscamera er neerzetten. We hebben zo'n mobiele flitscamera. Nou, het is een gouden handel voor justitie om hier zo'n ding neer te zetten. Waarschuwingslichten, let op, naar het een zebrapad. Trek het zebrapad door tot het fietspad en het looppad. En zorg voor een betere verlichting. Dan kan al die kinders en mensen die hierover willen steken weer veilig naar school. En hoeven ze niet constant om hem heen te kijken van hé, wat gebeurt hier wel of wat gebeurt er niet.